Gerard Timmer, Matthias Scholte, Erik van Staten, Nelly Vrijdag, Gertie Bier en Broodsport, Timor. Mijn tafel hier is Jan Mulder. Dit is De Wereld Draait Door. Als dans op het podium hebben we gestaan met de King of Pop, Michael Jackson. Ja, hij zou naast Michael Jackson op het podium staan tijdens de This Is It concerten in Londen. In de documentaire zien we ze nog samen repeteren. Inmiddels werkt hij nu aan een speelfilm met Cher en Christina Aguilera, waarvoor hij dan wel weer een wereldtournee met Whitney Houston moest afzeggen. Kortom, hij is groot. Timor. Het gaat goed met je. Het gaat zeker goed. Maar het hoogtepunt had natuurlijk moeten zijn, je werd bekend met So You Think You Can Dance. Daar werd je tweede. Klopt. Toen ben je gaan auditeren, denk ik, voor Michael Jackson, want daar wilde je graag bij zijn. Daar ben je gekozen. Ja. Was Michael daar zelf al bij eigenlijk? Ja, hij was zelf een van de mensen die de dans uitzocht. En wat moest je doen? Wat moest je doen laten zien aan hem? Wat moest je laten zien? Je moest sowieso je danskunsten laten zien. Wat je in huis had, je veelzijdigheid. Je moest je persoonlijkheid naar voren laten brengen. Je moest laten zien dat je kon acteren. Je moest laten zien wat je allemaal in huis had. Het is zeg maar niet alleen dansen wat je waardoor je wordt aangenomen bij Michael Jackson. Want het is veel meer wat je daarbij komt. Dus ja, om het kort samen te vatten, je moet een uitstraling hebben, je moet persoonlijkheid hebben, je moet veel verschillende dansstijlen hebben. Zo ook bijvoorbeeld alle dansen die in de kast zaten konden bijvoorbeeld ballet dansen, alle dansers konden tricks doen. Ja. Alle dansers hadden gewoon wat je nodig hebt om voor Michael Jackson te dansen. Maar jouw persoonlijkheid, werd die ook getest met gesprekken en zo? Met wat? Gesprekken. Gesprekken? Ja, ik bedoel, Nee, niet echt gesprek of zo, maar na een tijdje, zeg maar, als je een paar rondes verder bent, dan ga je ook, zeg maar, kom je close bij de choreograaf, wat closer bij Michael. En dan praten ze ook, stellen ze kleine vragen van, hey, wat doe je nou precies? Waar kom je vandaan? Wat brengt jou hier? En dan komen ze toch ook wel een beetje achter wat voor persoon je bent. Nou, het had moeten gebeuren in Londen. Daar heb jij natuurlijk ook, wie niet, wij allemaal eigenlijk ontzettend naar uitgekeken. Nou ja, we weten allemaal wat er gebeurd is. Maar er is een prachtige documentaire gemaakt. Die is ook veel gezien, die is ontzettend gewaardeerd. En dan zien we jou, en we hebben hier steeds een beetje een cirkeltje gegeven, zodat we zeker weten dat wij weten wie jij bent. Dan zien we jou naast Michael zelf, hè? Ja. Nou, laat maar kijken. I'm from Holland, and this is like 10 hours from here. It's like across the world. I came here for this audition. There's the man. There's Michael. The man is here. All I wanna say is that you don't really care about us. Het ging niet door. Wat een ontzettende teleurstelling. Mag ik even iets zeggen? Ja, natuurlijk mag je iets zeggen. De vorige, je hebt 2 keer de verkeerde aangecirkeld. Machtig. Excuus. Dat moest ik even zeggen. Natuurlijk moet je dat zeggen. Ik was de jongen met de paarse broek in het vorige filmpje. En daar, ja, helaas. Was die nog beter? Nee, dat was een... kan ik niet zeggen. Op een gegeven moment is dan dat feestelijke nieuws daar. En dus gaat die tournee niet door. Dat is toch eigenlijk nauwelijks te bevatten voor iemand die daar zit. Voor jouzelf ook. Om het zeg maar te beschrijven hoe het voor mij is en ook voor alle andere dansers. We waren elke dag non-stop met Michael bezig, non-stop met de choreografie. Je bent eigenlijk aan niks anders aan het denken. Ik heb nauwelijks contact met mensen in Nederland. Ik ben alleen maar bezig met Michael. Ik ben zeg maar met die mensen die je daar aan het repeteren bent. Met de choreograaf, de director, Michael zelf. Je bouwt zeg maar een nieuwe familie op. En je bent zo ermee in je hoofd dat je aan niks anders denkt. En op een gegeven moment is dat weg. En dan... Het is net als een geweer dat geladen is en op een gegeven moment heb je niks meer om op te schieten. De kranten schrijven, hij was ook wel zwak en ziek en misselijk. In die documentaire vond ik dat niet. Ik vond hem ontzettend kwik. Helemaal niet. Ik heb heel veel dingen gehoord over dat hij ziek was en whatever. We allemaal gekke geruchten erover. Maar in principe, ik stond naast Michael Jackson en ik heb hem zelf zien dansen. En om het je uit te leggen, om het een goed voorbeeld te geven. Wij allemaal hebben de choreografie helemaal onder de knie. We hebben weken gerepeteerd en eindelijk sta je naast Michael. Waar ze ons voor waarschuwden is van, als je naast Michael staat, zorg ervoor dat je het in je hoofd hebt, in je lichaam hebt. Want je gaat alles vergeten als je hem ziet dansen. En ik van, ja, zal vast nou, ik heb die choreografie in mijn lichaam zitten. Ja. Op een gegeven moment sta je naast Michael en als je hem ziet dansen, die energie die ervan afkomt en de preciesheid in zijn bewegingen, dat je denkt van wauw, ik stond gewoon stil aan het podium, ik bevroor gewoon. En heel veel mensen hebben dat gehad. Het is heel, ik weet niet, ik kan het niet omschrijven in woorden. Het is echt een hele unieke ervaring. Je zit nu met een film aan het maken met Cher onder andere en Christina Aguilera. Dat zijn niet de minste. Maar daarvoor moest je afzeggen
Ja, moet je nagaan hoe hoog jij gestegen bent. Een wereldtour met Whitney Houston. Ja. Ik had voor Whitney Houston gekozen. is moeilijk, weet je. Op een gegeven moment ben je zo druk bezig. Ik bedoel, na de film van Michael Jackson, dat ik This Is It heb gedaan, daar natuurlijk de mooie film die is uitgekomen, heb ik zoveel aanvragen gekregen. Ik ben in Amerika, zeg maar, word ik gevraagd vanuit heel de wereld. Ik kan naar Tokio, naar Singapore, Nederland, België, noem maar op. Overal in de wereld heb ik aanvragen staan, zeg maar. En op een gegeven moment, als je dan gaat werken, je hebt een contract staan, en een contract lopen, dan is het ook moeilijk om dan te zeggen van, ja, ik kan die dingen doen met dit tegelijk. Dat gaat natuurlijk Maar niet. voor wat word je gevraagd? Steeds achtergrondgedans. Het is verschillend, het is verschillend. Mag het, iets, mag het met iets meer achtergrond gedanst. Nou, bedankt. Voorgrond, maestro, wat is uw taak? Mijn taak als danser in principe, als je een achtergronddanser bent, zoals je het nu zelf zegt, voor Michael Jackson waren we niet eigenlijk alleen een achtergronddanser, maar een extensie van zijn artiest, zeg maar, hij is een artiest, verlengde hem dus. En in principe, als je een achtergronddanser bent en dan dans je dus achter een artiest, ja, dan ben je meer, net als Whitney Houston, ben je maak je de show dus eigenlijk, de artiest zingt en danst mee en jij maakt dus eigenlijk de show, dat is achtergronddanser, zeg maar. Ja. Laten we even kijken naar wat werk van Timor. Graag. Ja, Jan. Everyone's taking control of me. Seems like the world got rolled for me. My heart still feels divided. Halfway between wrong and Nou ja, je bent er al, zou je bijna kunnen zeggen. Nou, we waren het helemaal niet van plan, maar toen wij vanmiddag hier even repeteerden, dat als je kwam binnen met je hoedje en we maakten kennis met elkaar, toen deed jij een paar moves, omdat Michael Jackson opstond hier in de studio. Ja. En toen was ik zo kinderig om te vragen, zou je dat nog een keer, want ik heb nog nooit zoiets gezien. Ik heb nog nooit naast Michael Jackson gestaan, ben dus ook nog nooit bevroren, maar ik zag hier wel, Jan kan ook aardig dansen, maar wat jij, mag ik je vragen, gewoon even hiervoor. En dan wil ik eens een afspraak met je maken. Ik heb nu de reden om te zeggen, ik heb ooit met Michael gedanst, maar nu wil ik ook kunnen zeggen, ik heb ooit met Matthias gedanst, dus. Ja, maar Matthias kan niet dansen. Jawel. Nee. Dus wat we gaan doen, ik ga eerst dansen, ik begin met dansen, en op een gegeven moment kom ik naar je toe en dan dans je gewoon een klein beetje met me mee. Timor, dit gaan we absoluut niet doen. Nee. Ik heb laatst nee, geen sprake van. Anders? Ik heb laatst gezongen, dat karaoke. Jij danst vanavond. Ja, geen gelul. Oeh. Dankjewel, Jan. Ja, alsjeblieft. Dit is een freestyle, hè? Het is een freestyle. Dus dat betekent, je doet waar je zin in hebt. More problems than we'll ever need. Got gang violence and bloodshed on the street. Got homeless people with no food to eat, with no clothes on their back, and no shoes for their feet. We got drug addiction and the crime of the week. We got so much corruption, police brutality. We got Oh, Jezus. Dankjewel Timor. Fantastische demonstratie, dat laat daar fijn. Laat maar zitten. We zijn klaar. Dank iedereen. Graag gedaan. Tot zover. Tot morgen. Heel goed.